top 3. En van die top 3 kan er uiteindelijk maar eentje worden uitgevoerd. Laat ik beginnen met Marcel. Marcel, goedemorgen. Goedemorgen. Jij bent van het idee, mag het een onsje meer zijn? Ik zal even kort de promo instarten, dan weet je het eigenlijk al in de zin. Op tv is er alleen aandacht voor mensen met overgewicht. Waar zijn de programma's voor magere mensen die aan willen komen? Trainen heeft geen zin. Er verandert helemaal niks. Ik blijf waarschijnlijk altijd een botje zonder spieren. Het is een beetje de omgekeerde obese. Tenminste, ik weet niet of ze zo... Zijn ze echt ook zo mager, de kandidaat? Heb je daar een idee van, Marcel? Nou, het is wel de bedoeling dat we... dat de mannen ondergewicht hebben. Ja. Zijn niet ziek of zoiets. Ik ben zelf ook maar 55 kilo. En dat ben ik ook altijd geweest. De laatste 20 jaar. Ja. En we zoeken dat soort kandidaten. Oké, en dan moet je dus gewoon, wat moet je eten, wat moet je doen om aan te komen? Nou ja, precies het omgekeerde. Het gevaar zit hem erin dat er natuurlijk veel minder mensen zijn die dun zijn dan dik. Dus ja, dus ja. Kijk, naar obese kijk ik en denk ik, oh ja, kut, ik moet ook wat aan mijn buikje doen. Nee, dat is een feit. Er zijn veel meer dikke mensen als dunne mensen. Maar ja, ik ben toch wel verbaasd over de reacties die ik heb gekregen van mannen die hetzelfde probleem hebben. Maar mogen alleen mannen meedoen? Ja. Wat een stom idee, zeg. Maar goed, mag het een onsje meer zijn? Je hebt veel reacties gehad. Of jij het ook daadwerkelijk geworden bent, we gaan het horen. Want jij hebt gewoon ook wel mensen opgeroepen om te stemmen, neem ik aan, Marcel. Ja, ja. De afgelopen 2 weken ben ik bezig geweest hier in het zuiden. Wat pech aan te vragen. Ook Jolien heeft wel wat campagne gevoerd. Jolien Farmer, Jolien, goedemorgen. Goedemorgen. Eventjes jouw idee in 20 seconden. Google weet precies welke vragen in welke landen veel gesteld worden. En deze week was in Nederland een veelgestelde vraag. Wat is swag? Corrie was een van die mensen die wat is swag googelde. En uit de zoekmachine kwam... Swag komt van zwekker. Met zwekker bedoelt men een stoerloopje. In veelgestelde vragen krijgt iedere vraag wel een duidelijk antwoord. Daarom nemen wij Corrie mee naar iemand die het woord swag bijna heeft uitgevonden. Swag. Rapper Rascals. Dat is een mooie raster. Jolien, hoe kwam dit idee zo? Nou, ik was zelf, vaak ben ik, als ik een vraag heb, even op internet aan het zoeken naar een antwoord. En dan krijg je de meest bizarre zoektermen in je scherm. Ja, vaak, als je één woord al invoert, dan krijg je inderdaad hele gekke vragen soms, ja. Ja, precies. Ik zit zelf op Hotmail met mijn e-mail en dan alleen het woord hot, dat roept al heel veel, geeft al heel veel inspiratie, zeg maar, om zo'n programma te gaan maken. En ik was ook heel benieuwd wat andere mensen eigenlijk opzoeken op internet. Ja. En wat voor vragen iedereen heeft, stiekem, zeg maar, achter de computer. En daar een programma over maken leek mij wel een leuk idee. Ja, maar ik denk dan wel, op het moment dat je de vraag vindt op het internet, vind je toch ook het antwoord in principe al? Ja, alleen op internet heb je heel vaak heel veel informatie wat je krijgt. Dus heel veel reclame, heel vaak staan de bronnen er niet bij. En het lijkt me heel leuk om dat te combineren met de kennis die erachter zit. Iemand die er echt een beetje iets vanaf weet of iets leuks over kan. Even voor mijn idee, hoeveel vragen worden er in een programma behandeld? Nou, dat ligt eraan hoe lang het programma wordt. Daar krijg ik nog geen informatie over. Dus dat zou ik echt niet weten. Nee, want zoals in de promo is het vrij kort, dan heb je direct eigenlijk een antwoord op je vraag. Maar het is wel leuker om er wat dieper op in te gaan natuurlijk. Ja. Dat is veelgestelde vraag. Ja, duidelijk idee. En het laatste idee is de crowdfunders. Ik wil graag een veganistisch cateringbedrijf beginnen. Ik ga van de Noordpool naar de Zuidpool fietsen. Voor het goede doel. Wij willen graag radio maken voor en door jongeren. Ik ben bezig met een app waarbij je kan zien waar het goedkoopste bier bij jou in de buurt is. Nou ja, het begrip crowdfunding is inmiddels wel bekend, denk ik. Dat je met z'n allen gewoon een bepaald bedrag ophaalt en dan wordt het gedaan. Maar ja, wat zijn nou precies die ideeën erachter en de mensen erachter? Dat is het idee. Ja, ik ga het spannend houden, jongens. Ik ga nog even een plaatje draaien, zo dadelijk wordt er een envelop hier echt classic in de studio gebracht. En dan mag ik bekendmaken wie het is. Is dat mag het een onsje meer zijn? Is het de crowdfunders of is het veelgestelde vraag? Je hoort het na Frans Ferdinand. Marcel dus met het idee mag het een onsje meer zijn. Jolien met het idee veelgestelde vragen. En Priscilla met het idee van de crowdfunders. Priscilla, ook goedemorgen. Goedemorgen, Giel. Ik heb jou nog niet aan de lijn gehad, maar is het dan niet zo dat je eigenlijk dit idee ook had moeten uitvoeren met behulp van crowdfunding? Dat je eigenlijk het hele tv-lab niet nodig had gehad? Dat heb ik eigenlijk wel een beetje gedaan. Ik heb echt iedereen gestalkt om te stemmen. En dat was ook wel een beetje crowdfunding. En dan krijgen ze een programma voor terug. Ja. En dan zien we gewoon meerdere crowdfund-ideeën in één programma. Een soort portretje van verschillende...
Ja, dat was het idee. Dat vind ik inderdaad het leukste. Dus er zijn gewoon meerdere mensen, gewoon vanuit heel verschillende invalshoeken. Dat mensen gewoon creatieve ideeën hebben. Dan daardoor geïnspireerd zijn en ja, daar hulp bij nodig hebben. Als jij nou niet je eigen programma mag laten winnen, Priscilla, ga je dan voor Macht en Onsje meer zijn of voor Veelgestelde Vragen? Dan mag ik voor Marten Algemeer zijn, omdat ik gisteren met hem gesproken heb en hem persoonlijk ken. Marcel, voor wie ga jij? Voor de crowdfunders of voor Veelgestelde Vragen? Ik heb een crowdfunders. Oh, wat een kleffe studie. Jolien, van Veelgestelde Vragen? Ja, ik hoor het. Lekker dan. Maar ja, daar gaat het niet om wat zij vinden. Het gaat erom wat het Nederlandse publiek vindt. Ik heb het eigenlijk niet vaak, jongen. Ik heb hier echt een envelop in de studio. TV-lab staat erop en dat is het dan ook. En ik ga hem nu openmaken. Wat is de winnaar? Wie is de winnaar? En welk idee wordt er daadwerkelijk uitgevoerd? Dat is... God, het is nog dicht ook. Crowdfunders! Cool! Priscilla! Dat heeft dan toch gewerkt. Ja, dat heeft toch gewerkt, dat crowdfunding. Zieltjes winnen. Ja, jouw idee wordt uitgevoerd. Je hebt 2500 euro gewonnen. Ja, gaaf! En op 14 augustus is jouw programma op de televisie. Nou, dat is echt heel bijzonder. Heel gaaf. Ja, leuk. Heel erg leuk. Gefeliciteerd. We gaan kijken. En als ik denk aan Marcel en Jolien, gewoon ideeën blijven bedenken. Ik hou ervan. Zo is het. Dankjewel voor de deelname. TV Lab dus. Het laatste nieuws over de sterren vind je op de Daan.